Voor u staat een ruime Kia met plaats voor 5 personen. In deze auto vindt u een benzinemotor en een handgeschakelde 6-versnellingsbak. In het interieur zijn het onder meer een panoramadak, elektrisch verstelbare buitenspiegels met geheugen en airconditioning die het rijden aangenaam maken. Bij de uitrusting vindt u ook een trekhaak en lichtmetalen velgen. Als u wilt, kunt u een proefrit maken met deze Kia. Bel ons nu voor een afspraak.